Goeie, wat ben je aan van? Even een winkelie, hè? Een winkelie? Ja, zeker. Heb je een mooie bril? Ja, die komt lekker uit Friendship. Wat zei je? Die komt lekker uit Friendship. Ja? Ja, zeker. Kleurrijk. Zeker weten. Maar ben je ook wat een kleurrijk figuur? Nou, vast wel. Ja? Ja, wel. In wat voor opzicht? Nou ja, ik bedoel, maar wij hebben dus eigenlijk min of meer. Ik heb van alles bij gewoon. Dus ik bedoel, maar Ja? bij evenementen zien en zo waar. En wat dien je dan? EHBO die bij evenementen. EHBO? Ja. Aha. Ik had het 41 hierin, dus ik bedoel maar. Ja. Zou je dat? 41 jaar EHBO op evenementen. Ja. Ja. Wat is dan jouw gekste EHBO-verhaal? Gekste EHBO-verhaal. Nou, dan moet ik even graven. Ja, dat snap ik. Ik heb één keer toen ik met de auto, met mijn vrouw naar Appelskeer. En toen reed ik eigenlijk min of meer naar Elslo. En toen zei ik op een gegeven ogenblik toen ik onderin weer aan de onderkant van de auto. En die lag op de kant. Oh. En toen ben ik stoppen. En die man, die weer met de kap eruit heen gegaan. En die kroop daar op het dik om. Oh. En toen ik die man aanspreuk, toen joer, Jens Joer. Politie bellen. Ja. En op een gegeven ogenblik, toen kreeg ik hem zo via dat ik hier mon kon. En ik had hem dus op een gegeven ogenblik zien BMW's heb. En toen komt er een man op fietsen en die zei tegen mij, hij zei, wat is er met die man aan de hoorn? Nou, ik zei, juist het wel, de auto die laait hier, dus ik bedoel maar. Ja. Oh, hij zei, maar die man die ken ik wel. Hij zei, die werkt hier bij een boer verderop. Hij zei, die komt uit Polen. Oh. En die man die versteert mij helemaal niet. Dus ik bedoel, we hebben een probleem. Juist. Dus, maar toen is hij dus voor te rekken met de ambulance en zo. Dan helpt hij meestal en zo. Nou, dat is ook soort dingen. Ja, precies. Ja.